أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. De expedities van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn karakter tijdens deze expedities zijn in de vorige preken besproken. In dit verband werden de details van de slag van Tobuk genoemd. Verdere details hierover zijn als volgt. Er staat geschreven dat bij deze gelegenheid een vrouw haar oprechte ijver en passie uitte om deel te nemen aan de slag. Er staat op de volgende manier geschreven dat zelfs vrouwen zich niet onthielden van het op de een of andere manier offers brengen. Ook op het gebed van financiële offers bleven zij in de voorhoede, waarvoor ze hun sieraden afdeden en deze aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanboden. In de geschiedenisboeken vinden we ook een incident waarin iemand zijn gevoelens opofferde. Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu vermeldt dit incident als volgt. Aangezien het leger op weg was naar Syrië en de beelden van de slag van Mota nog vers in hun geheugen lagen. De gedachte van elke moslim om het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te beschermen overheerste alle andere gedachten. Zelfs vrouwen voelden dit gevaar en moedigden hun echtgenoten en zonen aan om deel te nemen aan de strijd. Deze oprechtheid en ijver kunnen worden afgemeten door het volgende. Een metgezel die zijn huis had verlaten om te gaan werken, keerde terug toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam al uit Medina was vertrokken met zijn leger. Na een tijdje weg te zijn geweest, kwam hij zijn huis binnen met de gedachte zijn vrouw te zien en zich te verheugen. Hij zag zijn vrouw in de binnenplaats zitten en ging liefdevol naar haar toe, om zijn liefde te tonen. Toen hij zijn vrouw naderde, duwde zij hem met beide handen weg. Deze metgezel keek zijn vrouw verbaasd aan en vroeg: nu we elkaar na zo'n lange tijd weer ontmoeten, wat is dan de reden voor deze behandeling? De vrouw antwoordde: schaam je je niet dat de boodschapper van God, sallallahu alaihi wasallam, op weg is naar deze gevaarlijke plek en je durft liefdevol te zijn met je vrouw? Ga eerst je plichten vervullen en daarna kunnen we over deze dingen nadenken. De metgezel verliet onmiddellijk het huis, zadelde zijn paard en ontmoette de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam na een reis van 3 dagen. Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu heeft dit incident ook bij een andere gelegenheid verteld. Het eerste fragment is vermeld in de inleiding van de studie van de heilige Koran. En de tweede vermelding werd gedaan tijdens een toespraak op de Ijtima van Khuddam al-Ahmadiyya. Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu zegt: eens stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een metgezel weg van huis voor een bepaalde zaak. Daarna vond de slag van Tobuk plaats. Dit was een uiterst gevaarlijk gebied.
In die tijd was het Romeinse Rijk even machtig als de Verenigde Staten en Rusland vandaag de dag. Toch moest de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het opnemen tegen zo'n machtig rijk met een onbeduidend leger. Er waren maar heel weinig moslims in Medina en de mensen in de omliggende gebieden waren ook niet verenigd. Maar zelfs als ze verenigd waren geweest, zouden ze onbeduidend zijn in vergelijking met de keizer van Rome. Daarom gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de instructie dat iedereen zich bij de strijd moest aansluiten. Toen het moslimleger was vertrokken, keerde deze metgezel, die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam van huis had gestuurd voor wat werk, terug. Hij was een jonge man, pas getrouwd. Na een lange scheiding, toen hij zijn huis binnenkwam, zag hij zijn vrouw in de binnenplaats zitten. Hij liep recht op haar af en wilde haar omhelzen. Maar in plaats van op zijn genegenheid te reageren, sloeg ze hem met beide handen hard op zijn borst, duwde hem weg en zei: de boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, is op het slagveld en jij denkt aan het tonen van genegenheid aan je vrouw? Bij God, totdat Mohammed, de boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, veilig terugkeert, zal ik je niet eens aankijken. Die metgezel verliet onmiddellijk het huis en reisde door tot hij het moslimleger bereikte, op een afstand van 3 dagen reizen van Medina. Hij keerde pas naar huis terug toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelf naar Medina was teruggekeerd, samen met zijn andere metgezellen. Dat waren de mensen die op elk moment van gevaar zonder aarzelen hun leven op het spel zetten. Geen enkele tegenslag of pijn overkwam hen, die zij als te groot beschouwden. Integendeel, telkens wanneer zich een kans voor dienstbaarheid voordeed, boden zij met vreugde hun leven aan. In ieder geval wordt verderop vermeld dat na het stoppen bij 15, of volgens sommige verslagen 19 verschillende haltes, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen de plaats Taboek bereikten. De specifieke details van de locaties waar het leger halt hield tijdens deze reis zijn niet vastgelegd. Maar later werden op die plaatsen moskeeën gebouwd en vernoemd naar die locaties. Hieruit hebben historici afgeleid dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waarschijnlijk op die plaatsen verbleef. De namen van deze plaatsen zijn ook vastgelegd in boeken, variërend van 15 tot 22 locaties. In Sirat ibn Ishaq en ibn Hisham worden 17 plaatsen genoemd waar moskeeën werden gebouwd. Dit zijn Zulkhushub, Faifa, Zulmarwa, Ruqa, Wadi al-Qura, Said, Hijr, Sadri Hoda, Dhul Jifa, Shiq Tara, Al-Batra, Ala, Zat al-Khitmi, Akhdar, Zat al-Zirab, Saniyat al-Medran en Taboek. In een overlevering wordt vermeld dat Hazrat Uqba bin Amir meldde: we vertrokken met de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam tijdens de expeditie van Taboek. Op een nacht viel de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam in slaap. De reis was lang en iedereen was uitgeput. Hij werd pas wakker toen de zon hoog aan de hemel stond, ongeveer ter hoogte van een speer. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: O Bilal, heb ik je niet gezegd dat je voor ons wakker moest blijven, om te wachten op het fajrgebed en ons wakker te maken? Hazrat Bilal antwoordde: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, de slaap overviel mij, net zoals het u overviel. Ook ik werd door slaperigheid overmand. De verteller zegt: de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam beval het leger hun reis voor te zetten. Na een eind gereisd te hebben, stapte hij van zijn paard af, verrichtte de sunnah-gebeden en leidde vervolgens de metgezellen in het fajr-gebed. Daarna reisde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de hele dag en nacht door, totdat hij de volgende ochtend Taboek bereikte. Hoewel het niet expliciet is geschreven, zouden de gebeden natuurlijk zijn verricht op de daarvoor bestemde tijden.
Bij aankomst in Tabuk sprak de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn metgezellen toe. Hij prees en verheerlijkte Allah en zei vervolgens: O mensen, het meest waarachtige woord is het boek van Allah. En de sterkste band is de band van gerechtigheid. De beste religie is de religie van Abraham. En de beste leiding is de leiding van Mohammed sallallahu alaihi wasallam. De verhevenste zaak is het gedenken van Allah. Het beste verhaal is deze Koran. De beste daden zijn die welke met vaste overtuiging worden verricht. De slechtste zaken zijn vernieuwingen. De beste leiding is de leiding van de profeten. De meest voortreffelijke vorm van sterven is het martelaarschap. Na de begeleiding is misleiding de grootste blindheid. De beste daden zijn die welke nuttig zijn. De beste leiding is die welke wordt gevolgd. De ergste blindheid is de blindheid van het hart. Niet de ogen, maar het hart dat blind is wanneer men de woorden van Allah niet begrijpt. Toen zei hij: de bovenhand is beter dan de onderste hand. Een beetje dat voldoende is beter dan een overvloed die tot onachtzaam leidt. De slechtste verontschuldiging is de verontschuldiging die op het moment van overlijden wordt aangeboden. De ergste schaamte zal de schaamte zijn op de dag des oordeels. Sommige mensen komen erg laat voor het vrijdaggebed en sommigen herinneren zich Allah slechts af en toe. Een van de grootste zonden is een leugenachtige tong. De beste vorm van rijkdom is de rijkdom van het hart. Betekenis: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam keurde diegenen niet goed die af en toe bidden of te laat komen. Hij zei dat het een zeer slechte gewoonte is. Hij vervolgde: een van de ernstigste zonden is een leugenachtige tong. Ware rijkdom ligt in de rijkdom van het hart. De beste voorziening is gerechtigheid. Het toppunt van wijsheid is de vrees voor Allah. Het beste woord is dat zekerheid in de harten brengt. Twijfel maakt deel uit van ongeloof. Treuren om de doden is een daad van onwetendheid. Verraad is een vonk van het vuur van de hel. Slechte poëzie is geïnspireerd door de duivel. Wijn bevat alle zonden. Vrouwen kunnen valstrikken van Satan worden. Jeugd bevat een deel waanzin. De slechtste inkomsten zijn inkomsten die worden verkregen door rente. Het slechtste voedsel is het consumeren van het eigendom van een wees. Gezegend is degene die een les leert van anderen. Ellendig is degene die ellendig is, zelfs vanuit de baarmoeder van zijn moeder. Ieder van jullie zal uiteindelijk 4 el aarde bereiken. Wat betekent: ieder mens moet uiteindelijk sterven en het graf binnengaan. Zaken hangen af van het hiernamaals en daden worden beoordeeld op hun einde. De slechtste vertellers zijn de leugenaars. Alles wat komt is nabij. Een gelovige mishandelen is een misdaad. Het bestrijden van een gelovige is ongeloof. Het kwaadspreken over een gelovige is ongehoorzaamheid aan Allah. De heiligheid van zijn rijkdom is als de heiligheid van zijn bloed. Wie valselijk bij Allah zweert, zal hem verloochenen. Wie hem om vergeving vraagt, hij zal hem vergeven. Wie zijn broeder vergeeft, Allah zal hem vergeven. Wie zijn woede bedwingt, Allah zal hem belonen. Wie geduldig blijft in beproevingen, Allah zal hem belonen. Wie graag beroemd wil zijn, Allah zal hem roem schenken. Wie geduldig is, Allah zal zijn beloning verdubbelen. En wie Allah ongehoorzaam is, Allah zal hem straffen. Toen vervolgde hij: O Allah, vergeef mij en mijn umma. O Allah, vergeef mij en mijn umma. O Allah, vergeef mij en mijn umma. Hij herhaalde dit 3 keer. Toen zei hij: ik vraag Allah om vergeving voor mijzelf en voor jullie allemaal. Tijdens de reis naar Tabuk gaf hij ook advies aan zijn metgezellen. Tijdens de reis naar Tabuk gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn metgezellen bij talrijke gelegenheden advies, zowel individueel als collectief, waarvan er hier enkele worden genoemd. Hazrat Abu Sa'id Khudri radiyallahu anhu vertelt: in het jaar waarin Tabuk plaatsvond, sprak de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het volk toe, terwijl hij op zijn rijdier leunde. Hij zei: zal ik jullie niet vertellen over de beste en de slechtste mensen? Zeker, de beste persoon onder de mensen is degene die
terwijl hij op de rug van zijn paard of kameel zit, of zelfs te voet is, zich inspant op de weg van Allah, totdat de dood hem overvalt. En voorwaar, de slechtste persoon onder de mensen is die zondige persoon die het boek van Allah leest, maar zijn onwetendheid niet terzijde schuift, noch zich wendt tot enige woorden daarin, om er acht op te slaan. Kijk nu eens hoeveel mensen tegenwoordig beweren de heilige Koran te lezen, maar ze passen het niet toe. Het wordt overgeleverd van Hazrat ibn Abbas. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam sprak de metgezellen tijdens de boek toe en zei: onder de mensen is die man ongeëvenaard die, terwijl hij op zijn paard zit, jihad voert op de weg van Allah de Almachtige en veilig blijft tegen het kwaad van de mensen. En de tweede man die onvergelijkbaar is, hij die zich onderscheidt door zijn voorspoed en enorme rijkdom, en gastvrij en respectvol is tegenover zijn gast, en de gast zijn rechtmatige deel toekent. Bij deze gelegenheid wordt ook de brief aan Heraklius, waarin hij wordt uitgenodigd om zich tot de islam te bekeren, genoemd. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Taboek bereikte, was Heraklius, dat wil zeggen de keizer van het Romeinse Rijk. Heraklius was zijn naam. Hij was op dat moment in Homs. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: wie mijn brief naar keizer brengt, zal gegarandeerd het paradijs binnengaan. Een man vroeg, zelfs als hij de brief niet accepteert? Hij zei, zelfs dan, ga het brengen. Dus die man nam de brief van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en ging ermee naar Heraklius. Heraklius las de brief en zei: ga terug naar je profeet en zeg hem dat ik zijn volgeling ben, maar dat ik mijn koningschap niet wil opgeven. Hij stuurde ook enkele dinars om aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te worden aangeboden. De man keerde terug en vertelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hierover, waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: hij heeft gelogen. Betekenis, hij heeft niet de waarheid gesproken. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verdeelde de dinars onder het volk. Deze brief werd naar Heraklius gebracht door Hazrat Dihya. Dit is naast de andere brief die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam via Hazrat Dihya had gestuurd aan het einde van 6 Hijri, die Heraklius ontving in Muharram 7 Hijri. Imam Ibn Hajar heeft met verwijzing naar de overleveringen in biografieën en boeken, waarin deze veldslagen worden beschreven, de mening geuit, dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in Taboek was, hij voor de tweede keer brieven schreef aan keizer en anderen. De bevestiging van zijn mening wordt ook gevestigd door deze brieven, die in 1941 in boekvorm werden gepubliceerd. De verzameling van deze brieven, de titel van dit boek is Majmu'a al-Wathaiq al-Siyasiyya lil Ahad al-Nabawi wal Khilafat al-Rashida. De auteur is Dr. Hamidullah. Hierin worden de historische en politieke documenten uit de tijd van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tot het tijdperk van de rechtsgeleide kalifen vermeld. Dit boek werd voor het eerst gepubliceerd in Egypte in 1941. Niettemin is dit een verwijzing uit dat boek. En volgens deze bron werden er 2 brieven naar de Romeinse keizer gestuurd. In de eerste brief stond dat hij geen belemmering mocht vormen voor de aanvaarding van de islam door zijn onderdanen. Anders zou de last van de zonden van zijn onderdanen ook op hem komen te rusten. Deze brief werd gestuurd aan het einde van 6 Hijri naar keizer, via Hazrat Dihya Kalbi. Terwijl in de tweede brief stond geschreven: aanvaard de islam, anders als je weigert, moet er jizya worden betaald. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde deze brief ook via Hazrat Dihya naar keizer, ten tijde van de slag van Taboek. In de geschiedenis worden verdragen met het volk van Aila vermeld. Hierover wordt gedetailleerd vermeld dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Taboek bereikte, de christelijke heersers van de omliggende gebieden bang werden. En Allah de Almachtige zo'n ontzag op hen wierp, dat degenen die kort daarvoor nog samenzweringen tegen de moslims planden, zich nu zorgen maakten over hun voortbestaan en begonnen zich aan te bieden in dienst van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en om vrede te vragen. De eerste onder hen die zich aanbood was de heerser van Aila. Aila is een kleine stad gelegen aan de kust van de Rode Zee, vlakbij Syrië. Het is de laatste grens van Hijaz en ligt aan het begin van Syrië.
Tijdens het verblijf in Tabuk presenteerde de heerser van Ayla, Yohanna bin Ruba, zichzelf in de aanwezigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Met hem kwamen de mensen van Syrië, de mensen van Jemen, het volk van de Rode Zee en de mensen van Yarba en Azru. En ook zij vroegen om vredesverdragen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam schreef een beschermingsverdrag voor hen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam schreef: in de naam van Allah, de genadige, de barmhartige. Dit is een beschermingsverdrag namens Allah de Almachtige en zijn profeet en boodschapper Mohammed sallallahu alaihi wasallam voor Yohanna bin Ruba en voor de mensen van Ayla, hun boten die op zee varen en hun karavanen die over land reizen. Zij worden volledige veiligheid gegarandeerd van Allah de Almachtige en van Mohammed, de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. Op deze manier zal volledige veiligheid ook worden gegarandeerd aan het volk van Syrië, het volk van Jemen en de mensen van de Rode Zee. Wie een overtreding begaat, het zal toegestaan zijn zijn eigendom in beslag te nemen. Wie de eigendommen van zo iemand in beslag neemt, dat wil zeggen van degene die in opstand komt, dat zal voor hem geoorloofd zijn. Niemand zal worden tegengehouden om het water van een bron of put te gebruiken, noch zal men worden verhinderd om enige route over zee of land te gebruiken. Dit verdrag ter bescherming van het volk van Ayla en voor Yohanna bin Ruba werd opgetekend door Hazrat Juhaym bin Salt en Hazrat Sharabil bin Hassana, op bevel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Yohanna schonk een witte muilezel aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en gaf hem een kledingstuk om te dragen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kleedde hem in een Jemenitisch kleed en gaf hem de opdracht bij Hazrat Bilal te blijven. Vervolgens werd er een vredesverdrag gesloten met het volk van Makna. De bevolking van Makna bestond uit Joden en deze nederzetting lag aan de kust, dicht bij Ayla. Ook zij kwamen voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verleende hen een schriftelijk veiligheidsverdrag dat luidde: zij staan onder de bescherming van Allah en onder de bescherming van Mohammed sallallahu alaihi wasallam. En ze zijn verplicht om als jizya een kwart van hun gesponnen garen en geweven stoffen en een kwart van hun fruit te betalen. Op dezelfde manier werd er ook een beschermingsverdrag gesloten met het volk van Yarba en Adru. Dit waren twee steden in het district Balqa in de regio Syrië, die zeer dicht bij elkaar lagen, op een afstand van slechts 3 dagen reizen, terwijl ze volgens een andere overlevering zelfs minder dan een mijl van elkaar verwijderd waren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam schonk de mensen van Jarba en Adro een schriftelijk verbond dat luidde: dit is een brief van Mohammed, de profeet van Allah sallallahu alaihi wasallam, aan het volk van Jarba en Adro. Zij staan onder de bescherming van Allah en onder de bescherming van Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Het is hun plicht om 100 dinars puur goud te betalen elk jaar in de maand Rajab als jizya, en Allah is hun garant. In verband met de slag van Tabuk wordt ook een bepaalde expeditie genoemd. De expeditie van Hazrat Khalid bin Walid, die gericht was tegen Uqadir bin Abdul Malik. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde Hazrat Khalid bin Walid tijdens zijn verblijf in Tabuk in Rajab 9 Hijri met een contingent van 420 ruiters op weg naar Uqadir bin Abdul Malik, die woonde in Dumatul Jandal. Dumatul Jandal was een versterkte stad gelegen tussen Syrië en Medina, ongeveer 15 tot 16 dagen reizen van Medina en ongeveer 400 kilometer van Tabuk. Uqadir behoorde tot de stam van Banu Kinda en was de heerser van die regio. Hij was een christen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei tegen Hazrat Khalid: je zult hem 's nachts zien wanneer hij op jacht gaat naar wild vee. Als je hem in die toestand ziet, neem hem dan gevangen,
Dat wil zeggen, Allah de Almachtige had deze visie aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam getoond, dat Okaider in die toestand zou worden gezien. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf opdracht dat wanneer dat moment zou komen, hij dan zou moeten worden opgepakt. Hij zei verder, Allah de Almachtige zal je de overwinning op Dumatul Jandal schenken. Wanneer je hem overweldigt, dood hem dan niet, maar breng hem naar mij. Maar als hij zich verzet en vecht, dan mag je hem doden. Er staat geschreven over het vertrek van Hazrat Khalid, dat hij in die richting vertrok totdat hij zo dicht bij het fort kwam, dat het voor hem zichtbaar werd. Het was een heldere maanverlichte nacht. Okaider zat op het dak van zijn paleis met zijn vrouw, Riba bint Nafal Kandiya. Toen plotseling een wilde koe naderbij kwam en met haar horens tegen de poort van het fort begon te slaan. Okaiders vrouw zei tegen hem, heb je ooit zoiets gezien? Dat een koe uit de wildernis komt en met haar horens tegen de poort van het paleis slaat? Okaider antwoordde, bij Allah, ik heb nog nooit zoiets gezien. Ze zei, wie zou haar hebben laten ontsnappen? Hij zei, niemand. Toen zei de koning, ik ga het nu meteen jagen. Dus hij kwam naar beneden en liet zijn paard zadelen. Een groep uit zijn huishouden ging ook met hem mee. Onder hen was zijn broer Hassan. Ze reden allemaal samen weg en achtervolgden zonder aarzelen de wilde koe. Plotseling verscheen vanuit de tegenovergestelde richting de cavalerie van Hazrat Khalid. Ze omsingelden hen en namen hen gevangen. Okaider werd gevangen genomen, maar Hassan weigerde zich te laten gevangen nemen en verzette zich. Er ontstond een schermutseling en hij werd gedood. Hassan, die werd gedood, droeg op zijn hoofd een mantel van dibaj, een fijne zijden stof verweven met gouden draden. Hazrat Khalid stuurde deze mantel naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam als geschenk en vertrok vervolgens zelf met Okaider in gevangenschap. Verdere details worden gegeven dat nadat Okaider gevangen was genomen en zijn broer Hassan was gedood, Hazrat Khalid tegen Okaider zei, zal ik je geen bescherming verlenen op voorwaarde dat ik je aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam presenteer en dat je Dumatul Jandal aan ons overgeeft? Okaider zei, ja. Zo nam Hazrat Khalid hem mee totdat ze dicht bij het fort kwamen. Okaider riep toen zijn familie om de poort te openen. Toen ze van plan waren om deze te openen, weigerde Okaiders broer Mozat dat hij zei dat ze kettingen rond Okaiders handen hadden gezien. Okaider zei tegen Hazrat Khalid, zie, ze openen de poort niet, omdat ze de kettingen hebben gezien waarmee je me hebt vastgebonden. Laat me vrij en ik zweer bij Allah de Almachtige en bij eer en vertrouwen dat ik het fort voor je zal openen, op voorwaarde dat je vrede met me sluit met betrekking tot mijn familie. Hazrat Khalid antwoordde, ik zal vrede met je sluiten. Okaider zei, als je dat wilt, zal ik je tot arbiter benoemen. Of als je dat liever hebt, maak mij dan tot arbiter. Hazrat Khalid zei, we zullen alles wat je aanbiedt accepteren. Toen liet Hazrat Khalid hem vrij. Okaider opende de poort van het fort en ook zijn broer Mozat werd gevangen genomen. Alle overeengekomen punten en de vredesvoorwaarden werden verkregen. In deze campagne verwierven de moslims 2000 kamelen, 800 slaven, 400 maliënkolders en 400 speren. Een vijfde van de buit werd apart gehouden voor Allah en zijn boodschapper, sallallahu alaihi wasallam, en de rest werd verdeeld onder de soldaten die aan de expeditie hadden deelgenomen. Er staat ook vermeld dat Okaider en zijn broer later voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werden gebracht. Hazrat Jabir vertelt, toen Hazrat Khalid Okaider bracht, zag ik dat hij een gouden kruis droeg en een kledingstuk van zijde. Toen hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zag, viel hij voor hem neer in prostratie, in sajda. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei 2 keer, nee, dit is geen prostratie, die is toegestaan. Okaider bood toen enkele geschenken aan, waaronder een versierde doek en een paar muilezels. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam sloot vrede met hem over de betaling van de jizya. Volgens Ibn Athir bedroeg het bedrag van zijn jizya 300 dinars. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verleende hem en zijn broer gratie en liet hen vrij. Hij gaf opdracht dat er een schriftelijk veiligheidsverdrag moet worden opgesteld, waarin de vredesvoorwaarden werden vastgelegd. Het verdrag luidde:
Bismillahirrahmanirrahim. Dit is een document van Mohammed, de boodschapper van Allah, voor Okadir, uitgegeven via Hazrat Khalid. Hij heeft afstand gedaan van afgoderij en hij heeft alle banden met de aanbidding van afgoden verbroken en hij heeft de islam aanvaard. Volgens deze brief had hij ook de islam aanvaard. Dit decreet is van toepassing op het volk van Domat al-Jandal en de omliggende gebieden. Voor ons zal het land zijn dat onvruchtbaar en onbebouwd is, de onbekende en niet geclaimde gebieden, de wapens, de kamelen en de forten. Dit waren de dingen die de moslims ontvingen. En voor u zullen zijn de binnenste dadelboomgaarden van de stad, de geïrrigeerde gronden, met bronnen en de bewoonde gebieden. Afzonderlijk vee zal niet tot de buit worden gerekend. U mag niet worden verhinderd om uw dieren daar te laten grazen. Je zult op het juiste tijdstip bidden en de volledige zakat betalen. Dit is Allahs verbond met u. En waarachtigheid en trouw zijn bindend voor u. Allah en elke moslim zijn hiervan getuigen. Er wordt ook melding gemaakt van het overlijden van een metgezel en zijn begrafenis ter gelegenheid van Taboek. Toen zij dit zagen, spraken enkele oudere metgezellen de wens uit dat zij zelf in de plaats van degene die begraven werd hadden mogen zijn. Hazrat Abdullah bin Mas'ud vertelt: ik was bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tijdens de slag van Taboek. Op een keer werd ik midden in de nacht wakker. Ik werd wakker en zag lichtschijnen van een vuur dat aan één kant van het leger was aangestoken. Ik ging erheen om te kijken wat het was. Toen ik aankwam, zag ik de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar. Ik zag ook dat Hazrat Abdullah Dhul Bijadain Mozani was overleden en dat ze zijn graf hadden gegraven. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond in het graf, terwijl Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar het lichaam naar hem toe lieten zakken. Terwijl de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: breng je broer dichter bij mij. Zo overhandigden zij beiden het lichaam van Hazrat Abdullah Dhul Bijadain aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam legde het lichaam met zijn eigen handen in het graf en bad toen: O Allah, ik heb deze avond doorgebracht in een staat van tevredenheid over hem. Mogen u ook tevreden met hem zijn. Hazrat Abdullah bin Mas'ud zegt: op dat moment wenste ik dat ik het was die in dat graf werd neergelaten en die zulke gebeden zou ontvangen. Hazrat Abdullah Dhul Bijadain behoorde tot de Banu Muzana-stam. Hij was nog jong toen zijn vader overleed en hij kreeg niets geërfd. Zijn oom was rijk en nam hem onder zijn hoede totdat hij zelf rijk werd en ze samen een bedrijf begonnen. Abdullah Dhul Bijadain bekeerde zich tot de islam na de verovering van Mekka. Toen hij zich tot de islam bekeerde, nam zijn oom alles van hem af, tot het punt dat hij zelfs zijn onderkleding afnam. Toen kwam zijn moeder en verdeelde haar laken in 2 delen. Hazrat Abdullah gebruikte 1 deel als onderkleed en bedekte zichzelf met het andere deel. Vervolgens ging hij naar Medina en ging in de moskee liggen en verrichtte daar het ochtendgebed met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij zegt dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het ochtendgebed had voltooid, hij aandachtig naar de mensen keek om te zien wie ze waren en of er iemand nieuw aanwezig was. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam keek naar Hazrat Abdullah en toen hij zag dat hij hem niet kende, vroeg hij: wie ben jij? Hazrat Abdullah antwoordde door zijn afkomst te noemen. In een overlevering wordt vermeld dat hij zei: mijn naam is Abdul Uzza. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: jij bent Abdullah Dhul Bijadain, wat betekent degene met 2 lakens. Vervolgens zei hij: blijf bij mij. Zo voegde hij zich bij de gasten van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hij leerde hem de heilige Koran totdat hij een groot deel ervan uit het hoofd had geleerd. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Taboek vertrok, zei Hazrat Abdullah: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, bid dat ik het martelaarschap bereik. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bad: O Allah, ik maak zijn bloed verboden voor de ongelovigen.
Hij zei, o boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, dit is niet wat ik bedoelde. De heilige profeet zei, als je voortgaat om jihad te voeren voor de zaak van Allah, en je wordt getroffen door koorts die je dood veroorzaakt, dan zul je een martelaar zijn. En als je rijdier je afwerpt en je nek breekt, zul je een martelaar zijn. Maak je geen zorgen over de manier waarop het martelaarschap wordt bereikt. Een paar dagen nadat hij Taboek had bereikt, overleed hij als gevolg van ziekte. Er wordt ook melding gemaakt van het begrafenisgebed van Hazrat Muawiyah bin Muawiyah Muzani tijdens deze reis. Hazrat Anas bin Malik vertelt, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was in Taboek toen Gabriel kwam en zei, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, Muawiyah Muzani is overleden in Medina. Allah de Almachtige informeerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam via Gabriel. Verricht zijn begrafenisgebed. Toen kreeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een visioen getoond waarin het bed waarop zijn lichaam lag in de lucht werd geheven, totdat het op ooghoogte was met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Vervolgens verrichtte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn begrafenisgebed en rijen engelen stonden voor hem. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg Gabriel hoe Muawiyah deze rang had bereikt, waardoor hij op deze manier voor hem werd gebracht en hij de opdracht kreeg om zijn begrafenisgebed te verrichten. Gabriel antwoordde dat dit kwam van zijn liefde voor het hoofdstuk van de heilige Koran, Qul huwallahu ahad. Of hij nu zat, stond, op een rijdier was of liep, hij reciteerde het altijd. Er wordt ook vermeld dat na het bereiken van Taboek de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn metgezellen raadpleegde over het verder gaan. De details zijn dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de metgezellen om raad vroeg over het verder gaan. Hazrat Umar zei, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, als u het bevel hebt gekregen om verder te gaan, ga dan zeker verder en wij zullen met u meegaan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, als Allah mij had bevolen om verder te gaan, dan zou ik jullie niet raadplegen. Hierop zei Hazrat Umar, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, de Byzantijnen hebben enorme legers en niemand van hen behoort tot de moslims. Wij hebben ons dicht bij hen genesteld en alleen al uw aanwezigheid heeft hen angst aangejaagd. Laten we dit jaar terugkeren totdat er een duidelijke mening is. Of Allah de Almachtige voor een oplossing zorgt. Na dit te hebben gehoord, besloot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Taboek te verlaten, na daar 20 dagen te hebben verbleven. Volgens een andere overlevering bleef de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam minder dan 20 dagen in Taboek. Deze twee verslagen zijn als volgt met elkaar in overeenstemming gebracht. In de overlevering waarin 20 dagen worden genoemd, zijn de 2 dagen van aankomst in Taboek en de voorbereiding op het vertrek inbegrepen, terwijl de andere overlevering deze 2 dagen niet omvat. De tijd tussen het vertrek van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en terugkeer naar Medina was 2 maanden of meer. Volgens Ibn Sa'd vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in Rajab 9 Hijri en keerde terug naar Medina in Ramadan 9 Hijri, met daartussen de maand Shaban. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef dus 2 maanden of langer weg uit Medina. Allah weet het beste. Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu heeft dit ook uitgelegd door te zeggen, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Taboek bereikte, dat dicht bij Syrië ligt, stopte hij en stuurde zijn mannen in verschillende richtingen om verslag uit te brengen over de stand van zaken. De mannen kwamen terug en meldden unaniem dat er nergens Syrische troepenconcentraties waren. Dit is waar Hazrat Umar naar verwees. Niemand kwam naar voren om te vechten en de omliggende gebieden waren bang, dus er was geen noodzaak om te vechten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam besloot terug te keren, maar bleef nog een paar dagen daar, waarin hij overeenkomsten sloot met enkele stammen aan de grens. Er was geen oorlog en er werd niet gevochten. De reis duurde ongeveer 2,5 maand voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Verdere uitleg en details over de terugreis naar Medina zullen in de toekomst worden vermeld, inshallah. Ik heb eerder om gebeden gevraagd voor Bangladesh. De Maulvis daar en degenen die tegen Ahmadiyyat zijn, veroorzaken grote onrust. Het lijkt erop dat ze ook een bijeenkomst hebben gepland voor morgen. Bid vooral voor hen. Mogen Allah de Almachtige elke Ahmadi beschermen en hen beschermen tegen hun kwaad. Bid ook voor de Ahmadis in Pakistan. Mogen Allah ook hen beschermen. Er zijn inderdaad grotere gebeden nodig.
meerdere gebeden nodig. Wanneer tegenstanders op enigerlei wijze worden onderdrukt, zelfs door middel van wettelijke maatregelen, worden Ahmadis uiteindelijk het doelwit van hun frustratie. Daarom moeten Ahmadis zich meer tot gebed wenden en voorzichtig zijn. Bid ook voor de Palestijnen. Ondanks overeenkomsten en ondanks het staakt het vuren worden ze nog steeds op dezelfde manier afgeslacht. Mogen Allah genadig zijn. Bid ook voor de Ahmadis in Afrika. Op sommige plaatsen worden ze door de overheid vervolgd en op andere plaatsen voeren terroristen aanslagen uit en soms worden ook Ahmadis getroffen. Mogen Allah vrede en veiligheid brengen in de hele wereld. Na de gebeden zal ik ook een begrafenisgebed in afwezigheid leiden. Het is voor Muhammad Hussain Sahib, zoon van Muhammad Ismail Sahib uit Rabwa, die een paar dagen geleden op 80-jarige leeftijd overleed. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene was een Musi en hij had tijdens zijn leven zijn hissa jaidaad betaald. Hij laat zijn vrouw, 3 dochters en 4 zonen achter. Een van zijn zonen, Muhammad Imran Sahib, is werkzaam als missionaris van de Jamaat Niger, West-Afrika. En omdat hij in het veld werkzaam is, kon hij de begrafenis van zijn vader niet bijwonen. Een andere zoon is ook een leven toegewijde, Muhammad Luqman Sahib, die als muallim werkzaam is. Ahmadiyyat kwam in 1956 in hun familie via de vader van de overledene, Muhammad Ismail Sahib. En de familie verhuisde 2 jaar later naar Rabwa. De overledene zelf was regelmatig in vasten en gebeden. Hij reciteerde dagelijks de Koran, verrichtte tahajjud-gebeden en was een vroom, oprecht en godvruchtig persoon. Muallim Sahib, Mohsin Tayyib Sahib schrijft: ik had de kans om 5 jaar lang in zijn buurt te dienen. Een opvallende eigenschap die ik bij hem zag, was zijn grote ijver voor financiële opoffering. Telkens wanneer een nieuw jaar begon, streefde hij er altijd naar dat het eerste ontvangstbewijs voor een project van hem zou zijn. Soms bracht hij zijn bijdrage nog voordat de officiële aankondiging was gedaan. Evenzo wanneer extra bijdragen aan het einde van een boekjaar werden aangemoedigd, was hij bereid om, naar gelang zijn mogelijkheden, opnieuw een extra offer brengen. Mogen Allah de Almachtige hem zijn vergiffenis en genade schenken. Mogen hij geduld en kracht schenken aan de nabestaanden, vooral zijn zonen die ver van huis zijn. Mogen Allah hen standvastigheid schenken en hen in staat stellen om de goede daden van de overledene voort te zetten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.